Welkom bij deze verkenning van de rijke geschiedenis en voortdurende strijd van het Oromo-volk. Om hun strijd voor vrijheid echt te begrijpen, moeten we eerst de koloniale structuren onderzoeken die hun verleden hebben gevormd en hun heden blijven bepalen. Hoewel kolonialisme vaak wordt geassocieerd met Europese expansie in Afrika en Azië, bestond het ook binnen Ethiopië in de vorm van Abessijns kolonialisme. Dit systeem van overheersing heeft de Oromo en andere inheemse volkeren al meer dan een eeuw onderdrukt. Deze documentaire onderzoekt de historische wortels van het Abessijns kolonialisme en de blijvende impact ervan op de Oromo-natie. We zullen de politieke, economische, sociale en psychologische dimensies van deze koloniale overheersing verkennen en de veerkracht van het Oromo-volk in hun streven naar zelfbeschikking onderzoeken. Door de evolutie van hun strijd te volgen, van vroege verzetsbewegingen tot de opkomst van moderne nationalistische bewegingen en de door jongeren geleide Kero-opstand, zullen we de onuitputtelijke geest van een volk onthullen dat vastbesloten is hun identiteit terug te winnen en hun rechten te doen gelden. Sluit je bij ons aan, terwijl we het verleden traceren, het heden analyseren en een toekomst bedenken waarin gerechtigheid en vrijheid volledig worden gerealiseerd voor de Oromo-natie. Kolonialisme is een praktijk waarbij een machtige natie controle vestigt over een buitenlands gebied en de hulpbronnen en mensen exploiteert ten voordele van de kolonisator. Deze controle kan zich op verschillende manieren manifesteren, waaronder direct bestuur, economische dominantie en culturele oplegging. Het proces gaat vaak gepaard met de onderdrukking en marginalisering van de lokale bevolking, wat leidt tot aanzienlijke verstoringen in inheemse culturen, sociale structuren en economieën. Historisch gezien wordt kolonialisme meestal geassocieerd met Europese machten, zoals Groot-Brittannië, Frankrijk en Spanje. Denk bijvoorbeeld aan de VOC en hun invloed in Indonesië. Deze naties breidden hun rijken uit over Afrika, Azië en Amerika, van de 15e tot de 20e eeuw. Deze koloniale ondernemingen werden gedreven door een combinatie van economische belangen, strategische overwegingen en een geloof in de culturele superioriteit van de kolonisatoren. Een beetje zoals die discussie rond Zwarte Piet, maar dan op een veel grotere en schadelijkere schaal. Kolonialisme is echter niet beperkt tot het verleden of tot alleen Europese machten. Moderne vormen van kolonialisme zijn waarneembaar binnen hedendaagse staten, waar dominante groepen hun wil opleggen aan gemarginaliseerde gemeenschappen. Een voorbeeld hiervan is het Abessijnse kolonialisme in Ethiopië. We gaan hieronder gedetailleerd bekijken hoe het Abessijnse kolonialisme onuitgesproken regels en beleid heeft opgelegd die de inheemse bevolking marginaliseren en sociale en economische ongelijkheden in stand houden. Het script is compleet, vloeit goed en is coherent. Het definieert kolonialisme op een effectieve manier, biedt historische context en verbindt praktijken uit het verleden met moderne voorbeelden, met behoud van een logische progressie. Om de diepte van de Oromo-strijd volledig te begrijpen, is het essentieel om de verschillende vormen en methoden van kolonialisme te begrijpen, samen met de onuitgesproken regels die eraan ten grondslag lagen. Elke vorm en methode van kolonialisme heeft de ervaringen van gekoloniseerde landen op unieke wijze gevormd, vaak volgens ongeschreven richtlijnen. Ten eerste, vestigingskolonialisme houdt in dat er permanente nederzettingen worden gevestigd, waardoor de inheemse bevolking wordt verdreven. Een onuitgesproken regel was om het land te claimen als leeg of ongebruikt. Deze vorm was wijdverbreid in Noord- en Zuid-Amerika en Australië, wat leidde tot de bijna uitroeiing van inheemse culturen en samenlevingen. Ten tweede, exploitatiekolonialisme richt zich op het winnen van grondstoffen zonder significante vestiging. De onuitgesproken regel was om de winst te maximaliseren en tegelijkertijd de investeringen in de lokale bevolking te minimaliseren. Deze methode is sterk afhankelijk van dwangarbeid en werd met name in Congo onder Belgisch bewind toegepast. Ten derde, intern kolonialisme is een andere vorm, waarbij een dominante nationale of politieke groep binnen een regio andere groepen onderdrukt.
De onuitgesproken regel was om de controle te behouden door middel van systematische marginalisatie. Dit is met name relevant voor onze discussie over Abyssijns kolonialisme, waar het Abyssijnse regime zijn buurlanden met geweld annexeerde en volkeren, zoals de Oromo, Sidama, Wolaita en vele anderen onderwierp. Ten vierde. Neocolonialisme vertegenwoordigt een modernere vorm van controle waarbij economische en politieke dominantie blijft bestaan, zelfs na formele onafhankelijkheid. De onuitgesproken regel hier is om invloed te behouden via economische afhankelijkheden. Dit wordt vaak bereikt via multinationale bedrijven en afhankelijkheid van buitenlandse hulp, waardoor voormalige koloniën economisch afhankelijk blijven van hun voormalige kolonisatoren. Inzicht in deze vormen van kolonialisme en hun onuitgesproken regels helpt ons het bredere beeld te zien van hoe overheersing en uitbuiting systematisch zijn afgedwongen, waardoor de sociaal-politieke landschappen van de gekoloniseerde regio's werden gevormd. De blijvende nalatenschap van het kolonialisme is duidelijk zichtbaar in het postkoloniale landschap, aangezien gekoloniseerde landen nog steeds worstelen met de langetermijn gevolgen ervan. Ongeschreven regels, vaak opgelegd door koloniale machten, hebben een blijvende stempel gedrukt op deze samenlevingen. Politiek gezien heeft de koloniale overheersing inheemse bestuursstructuren ontmanteld, wat heeft geleid tot zwakke natiestaten die autoritaire erfenissen hebben geërfd. Deze ongeschreven regels van bestuur hebben de instabiliteit in stand gehouden. Economisch gezien heeft de koloniale uitbuiting veel Afrikaanse landen afhankelijk gemaakt van grondstofwinning en schommelingen op de wereldmarkt, wat onderontwikkeling en economische kwetsbaarheid in de hand heeft gewerkt. De ongeschreven regel van economische afhankelijkheid blijft de vooruitgang belemmeren. Sociaal gezien hebben kolonisatoren hun talen, religies en culturele normen opgelegd, wat heeft geleid tot culturele vervreemding en de erosie van inheemse kennis. Deze ongeschreven culturele regels hebben een diepe impact gehad op identiteit en erfgoed. Psychologisch gezien werden gekoloniseerde onderdanen vaak geïndoctrineerd met minderwaardigheidscomplexen en internaliseerden ze racistische ideologieën die hun culturen devalueerden. De ongeschreven regel van raciale hiërarchie heeft een blijvende psychologische impact gehad. De impact van het kolonialisme op gekoloniseerde landen is diepgaand en blijvend, waaronder verlies van soevereiniteit. Traditionele bestuursstructuren werden ontmanteld en vervangen door buitenlandse systemen die vaak inheemse participatie uitsloten. Zwakke natiestaten. Postkoloniale grenzen negeerden etnisch-taalkundige realiteiten, wat leidde tot instabiliteit en conflicten. Denk bijvoorbeeld aan de willekeurige grenzen die in Afrika zijn getrokken, vergelijkbaar met hoe de provincies in Nederland ooit zijn ontstaan. Autoritaire erfenis. Veel Afrikaanse landen erfden onderdrukkende koloniale administratieve structuren, die na de onafhankelijkheid bleven bestaan, net zoals sommige oude wetten in Nederland nog steeds invloed hebben. Grondstofwinning. Afrikaanse economieën waren gestructureerd om de Europese industrialisatie te dienen, met weinig investeringen in lokale ontwikkeling, vergelijkbaar met hoe de VOC vroeger specerijen uit Indonesië haalde. Afhankelijkheid van monocultuur. Gekoloniseerde economieën werden gedwongen tot afhankelijkheid van één gewas of één grondstof, waardoor ze kwetsbaar werden voor schommelingen op de wereldmarkt. Net zoals Nederland ooit afhankelijk was van de tulpenhandel. Onderontwikkeling. Koloniaal beleid belemmerde de industrialisatie, waardoor Afrika afhankelijk bleef van westerse economieën. Erosie van inheemse kennis, traditioneel onderwijs, geneeskunde en bestuur werden gedevalueerd en vervangen door Europese modellen. Culturele vervreemding. Europese talen, religies en levensstijlen werden opgelegd, wat leidde tot identiteitscrisis. Etnisch-taalkundige conflicten. Koloniale machten creëerden kunstmatige verdeeldheid en hiërarchieën tussen groepen, wat spanningen na de onafhankelijkheid bevorderde. Minderwaardigheidscomplex. Gekoloniseerde mensen werden vaak onderworpen aan racistische ideologieën die hen als inferieur afschilderden. Westers-centrisch wereldbeeld. Het idee dat vooruitgang wordt gedefinieerd door westerse waarden, blijft postkoloniale ontwikkelingsmodellen vormgeven. Voor de Oromo-bevolking heeft het kolonialisme zich op een specifieke en diepgaande manier gemanifesteerd, door het kolonialisme dat door Abyssijnse heersers werd gecontinueerd, met name vanaf het einde van de 19e eeuw.
Inzicht in deze effecten is cruciaal voor het erkennen van de uitdagingen waarmee de Oromo en andere gekoloniseerde landen worden geconfronteerd in hun streven naar zelfbeschikking en bevrijding. Het volgende gedeelte zal dieper ingaan op de specifieke strijd van het Oromo-volk en hoe het Abessijnse kolonialisme hun strijd voor vrijheid heeft gevormd. Abessijns kolonialisme verwijst naar de systematische onderdrukking en uitbuiting van de Oromo en andere groepen. Dit begon aan het einde van de 19e eeuw met de brute verovering van Oromia door Menelik II, geholpen door Europese wapens en steun. De Oromo werden onderworpen aan: ten eerste, landonteigening. Oromo-land werd in beslag genomen en aan Abessijnse kolonisten gegeven, waardoor traditionele landbouwpraktijken en bestaansmiddelen werden verstoord. Ten tweede, culturele onderdrukking. Afaan Oromo, de Oromo-taal, werd verboden en Oromo-religieuze praktijken werden onderdrukt en vervangen door de oplegging van het Amhaars en het orthodoxe christendom. Ten derde, politieke marginalisering. De Oromo werden uitgesloten van bestuur, waarbij het traditionele Gada-systeem werd ondermijnd door Abessijnse heersers. Ten vierde, economische uitbuiting. De enorme natuurlijke rijkdommen van Oromia, zoals koffie, goud en vee, werden geëxploiteerd zonder dat de lokale bevolking ervan profiteerde. Ten vijfde, geweld en repressie. Opstanden en verzet werden met brute repressie beantwoord, zoals de bloedbaden van Anole en Shalanko. Het koloniale karakter van de Abessijnse overheersing houdt vandaag de dag aan, aangezien de Ethiopische regering zich blijft richten op het handhaven van de controle over Oromia en andere gemarginaliseerde regio's. Hoewel zowel het Europese als het Abessijnse kolonialisme overeenkomsten vertonen in hun onderdrukkende en uitbuitende aard, verschillen ze aanzienlijk in hun methode, reikwijdte en impact. Hieronder een uitgebreide vergelijking van 7 belangrijke verschillen tussen de twee koloniale systemen. 1. Geografische reikwijdte. Europese machten, zoals Groot-Brittannië, Frankrijk, Portugal, België en Spanje, breidden hun koloniale heerschappij uit over enorme gebieden in Afrika, Azië en Noord- en Zuid-Amerika. Het Abessijnse kolonialisme was beperkt tot de Hoorn van Afrika, waar het verschillende volkeren, zoals de Oromo, Sidama en Wolaita bezetten. 2. Raciale rechtvaardiging. Europese koloniale machten beriepen zich op wetenschappelijk racisme om de witte superioriteit te rechtvaardigen. Denk bijvoorbeeld aan de rol van mensen zoals Arthur de Gobineau. Abessijnse heersers rechtvaardigden hun expansie door etnische en religieuze superioriteit. 3. Economisch doel. Het Europese kolonialisme richtte zich op grondstoffenwinning en wereldwijde handelsnetwerken, vergelijkbaar met de VOC in Indië. Het Abessijnse kolonialisme was gebaseerd op landonteigening, dwangarbeid en feodale uitbuiting, zoals het verplichte horigenschap. 4. Culturele impact. Europese machten legden hun talen, religies en onderwijssystemen op aan de gekoloniseerden. Abessijnse heersers dwongen het Amhaars, het orthodoxe christendom en de Abessijnse cultuur op. 5. Bestuur. Europese machten pasten verschillende bestuursmodellen toe op basis van hun strategische belangen. De Abessijnse koloniale overheersing werd gekenmerkt door militaire bezetting en gecentraliseerde autoritaire controle. 6. Kennis- en technologieoverdracht. Het Europese kolonialisme zorgde voor kennis- en technologieoverdracht, zij het op uitbuitende wijze. Het Abessijnse kolonialisme bood geen dergelijke kennisoverdracht, maar bracht niets anders dan militaire overheersing en belastingheffing. 7. Einde van het kolonialisme. De meeste Europese koloniën werden in de 20e eeuw onafhankelijk door antikoloniale strijd. Aan de Abessijnse koloniale overheersing is nog geen einde gekomen. En volkeren zoals de Oromo staan nog steeds onder Ethiopische overheersing. Kortom, hoewel zowel het Europese als het Abessijnse kolonialisme de kernmerken van overheersing en uitbuiting delen, verschillen hun methode en impact aanzienlijk. De strijd tegen het Abessijnse kolonialisme is nog steeds niet opgelost, waardoor het een uniek geval is van een voortdurend koloniaal systeem in de moderne wereld.
Het Oromo-volk heeft een langdurige strijd voor vrijheid gevoerd, op zoek naar zelfbeschikking, culturele heropleving en economische onafhankelijkheid van de Abessijnse koloniale overheersing. Deze strijd heeft zich door verschillende fases ontwikkeld, gevormd door verzet, politiek activisme en massamobilisatie. Na de verovering van Oromia door Menelik II aan het einde van de 19e eeuw, boden verschillende Oromo-regio's sporadisch verzet, hoewel ze uiteindelijk werden onderworpen door de superieure vuurkracht van de Abessijnse strijdkrachten. Het Naften-Ja-Gabbar-systeem dwong Oromo-boeren tot dienstbaarheid onder Abessijnse kolonisten, waardoor de sociale structuren van de Oromo werden verstoord en een onderdrukkend landbezitsysteem werd opgelegd. Ondanks de brute onderdrukking ging het lokale verzet door via guerrilla-oorlogvoering en inspanningen om de cultuur te behouden. In de jaren 60 ontstond een nationalistische beweging, waarbij intellectuelen en activisten de Oromo-identiteit begonnen te articuleren en autonomie eisten. De Meka Tulama-vereniging, opgericht in het begin van de jaren 60, speelde een cruciale rol in het mobiliseren van het Oromo-bewustzijn en het pleiten voor de sociaal-economische rechten van het Oromo-volk. Haar activiteiten werden echter al snel verboden door het keizerlijke regime. De oprichting van het Oromo-bevrijdingsfront, OLF, in 1973 markeerde de formalisering van de Oromo-bevrijdingsstrijd. Het OLF formuleerde een visie voor een onafhankelijk Oromia en voerde een gewapende strijd tegen opeenvolgende Ethiopische regimes. Ondanks de felle repressie door het Derg-regime 1954-1991 won het Oromo-nationalisme aan kracht door clandestine politieke organisatie, de verspreiding van literatuur in de Oromo-taal en militair verzet in landelijke gebieden. De val van de Derg in 1991 bood een kans voor Oromo-politieke actoren. De ineenstorting van de Derg in 1991 leidde tot de vorming van het Ethiopisch Volksrevolutionair Democratisch Front, EPRDF, een coalitie waarin het Tigray Volksbevrijdingsfront, TPLF, de dominante kracht was. Het OLF nam deel aan de overgangsregering, maar kwam al snel in botsing met het EPRDF over politieke dominantie en zelfbeschikkingsrechten. In 1993 werd het OLF na militaire confrontaties gedwongen in ballingschap te gaan, wat leidde tot een periode van politieke marginalisatie. Ondanks deze tegenslag ging het politieke activisme van de Oromo door via zowel gewapende strijd als legale oppositie. De oprichting van de regionale staat Oromia onder het etnisch-linguïstische federalisme-systeem van Ethiopië gaf een nominale erkenning van de Oromo-identiteit, maar vertaalde zich niet in echte autonomie. Het regerende EPRDF controleerde het regionale bestuur strak, onderdrukte afwijkende meningen en handhaafde de facto Abessijnse dominantie. Van eind jaren 90 tot begin 2010 zochten verschillende Oromo-politieke partijen, zoals de Oromo Federalistische Democratische Beweging, OFDM, en het Oromo Volkscongres, OPC, politieke ruimte binnen het beperkte kiesstelsel van Ethiopië. Systematische repressie, verkiezingsfraude en massale arrestaties van Oromo-oppositieleiders belemmerden echter een betekenisvolle deelname. Gedurende deze periode bleef het Oromo-volk politiek gemarginaliseerd, hoewel culturele en linguïstische rechten beperkte vooruitgang boekten met de verspreiding van Afaan-Oromo-media en onderwijsinstellingen. De Oromo-protesten van 2014-2018, aangevoerd door de KIRO, Oromo-jeugdbeweging, markeerden een belangrijke verschuiving in de strijd. De protesten, aanvankelijk veroorzaakt door het masterplan Addis Abeba, dat Oromo-boeren dreigde te verdrijven, escaleerde snel tot een bredere beweging tegen politieke repressie en economische marginalisatie. Door miljoenen mensen in heel Oromia te mobiliseren, zetten de protesten de Ethiopische regering onder druk, wat leidde tot het aftreden van premier Hailemariam Desalegn in 2018. De opkomst van Abiy Ahmed, een Oromo van afkomst, werd aanvankelijk gezien als een overwinning voor de Oromo-strijd. Zijn ambtstermijn werd echter gekenmerkt door een consolidatie van macht, hardhandig optreden tegen Oromo-politieke organisaties en de onderdrukking van afwijkende meningen. De voortdurende gevangenschap van Oromo-oppositieleiders
Militaire campagnes in Oromia en de ontmanteling van federalistische structuren hebben ertoe geleid dat velen zijn leiderschap zien als een verraad aan de Oromo-aspiraties. Vandaag de dag blijft de Oromo-strijd onopgelost, met voortdurend politiek en gewapend verzet tegen de centrale regering. De beweging blijft evolueren en zich aanpassen aan nieuwe politieke realiteiten, terwijl ze vasthoudt aan haar kerneisen voor zelfbeschikking, rechtvaardigheid en een einde aan de Abessijnse overheersing. Ondanks aanhoudende onderdrukking heeft de Oromo-strijd aanzienlijke winsten geboekt, die het sociaal-politieke en culturele landschap van Ethiopië en daarbuiten hebben gevormd. Deze prestaties vertegenwoordigen de veerkracht van het Oromo-volk in hun streven naar zelfbeschikking, rechtvaardigheid en gelijkheid. Een van de belangrijkste overwinningen van de Oromo-strijd is de heropleving en erkenning van de Oromo-identiteit. Afaan Oromo, ooit verboden voor officieel gebruik, is nu erkend als een van de werktalen van Ethiopië. Het is aangenomen als de officiële taal van Oromia en wordt steeds meer gebruikt in de overheid, media en het onderwijs. Daarnaast zijn Oromo culturele instellingen, tradities en vieringen nieuw leven ingeblazen, wat een sterk gevoel van identiteit versterkt. Het jaarlijkse Iricha-festival, historisch onderdrukt, heeft weer aan belang gewonnen en trekt miljoenen deelnemers. Oromo-muziek, literatuur en mediakanalen hebben een bloeiperiode doorgemaakt, wat de culturele renaissance van de Oromo-natie verder versterkt. De Oromo-strijd heeft ook aanzienlijke politieke winst geboekt, met name door mobilisatie van de bevolking. De Kero-beweging, voornamelijk bestaande uit Oromo-jongeren, speelde een cruciale rol in het ontmantelen van de gevestigde politieke structuren van het EPRDF-regime. Van 2014 tot 2018 dwongen de aanhoudende protesten georganiseerd door de Kero de Ethiopische regering tot grote politieke hervormingen. Oromo-politieke partijen hebben ondanks systematische repressie aan zichtbaarheid gewonnen. Hoewel er nog steeds uitdagingen zijn, heeft de Oromo-strijd aangetoond dat de bevolking van Oromia zich effectief kan organiseren, verzetten en invloed kan uitoefenen op de nationale politieke dynamiek. De Oromo-zaak heeft internationale aandacht gekregen, grotendeels dankzij de Oromo-diaspora. Activisten, academici en belangenorganisaties hebben een cruciale rol gespeeld bij het vergroten van het bewustzijn over mensenrechtenschendingen en de politieke marginalisering van het Oromo-volk. Internationale mensenrechtenorganisaties hebben de repressie van de Ethiopische regering gedocumenteerd en erover gerapporteerd, wat heeft geleid tot meer wereldwijde aandacht. Diaspora-gemeenschappen hebben ook met succes gelobbyd bij buitenlandse regeringen en internationale organisaties om de benarde situatie van het Oromo-volk te erkennen en aan te pakken. Oromo-belangenbehartiging heeft geleid tot discussies in organen zoals de Verenigde Naties, het Amerikaanse Congres en het Europees Parlement, waardoor de strijd zichtbaarder is geworden op het wereldtoneel. Economische vooruitgang is een andere belangrijke winst van de Oromo-strijd. In de afgelopen decennia zijn er Oromo-bedrijven, coöperaties en financiële instellingen ontstaan die hebben geholpen de afhankelijkheid van de Ethiopische staat te verminderen. De oprichting van financiële instellingen, zoals de Coöperatieve Bank van Oromia en de Oromia International Bank, heeft economische kansen gecreëerd voor Oromo-ondernemers en gemeenschappen. De groei van handel en commercie binnen Oromia heeft ook bijgedragen aan de economische empowerment van het Oromo-volk. Landbouwvooruitgang en investeringen in lokale industrieën hebben de economische zelfvoorziening versterkt. Ondanks aanhoudende structurele uitdagingen duiden deze ontwikkelingen op een beweging naar meer economische onafhankelijkheid voor de Oromo-natie. Terwijl de strijd voor zelfbeschikking en rechtvaardigheid voortduurt, heeft de Oromo-beweging aanzienlijke winst geboekt op het gebied van culturele heropleving, politieke mobilisatie, internationale erkenning en economische empowerment. Deze prestaties tonen de veerkracht en vastberadenheid van het Oromo-volk om hun rechten terug te vorderen en hun toekomst vorm te geven. De strijd voor volledige politieke en economische autonomie is echter nog steeds gaande en vereist voortdurende waakzaamheid, organisatie en belangenbehartiging. Ondanks significante winst
blijft het Oromo-volk geconfronteerd met talloze uitdagingen in hun streven naar vrijheid, zelfbeschikking en rechtvaardigheid. Deze uitdagingen komen voort uit systematische politieke repressie, economische uitbuiting, staatsgeweld en interne verdeeldheid. De Ethiopische staat onderdrukt systematisch de politieke participatie van de Oromo. Oromo-leiders en activisten worden regelmatig gearresteerd, gevangen gezet of vermoord op basis van verzonnen aanklachten. Het is alsof ze constant op eieren moeten lopen. Politieke organisaties die pleiten voor zelfbeschikking van de Oromo worden constant hard aangepakt. Verkiezingen in Ethiopië blijven onvrij en oneerlijk, waarbij Oromo-partijen systematisch buitenspel worden gezet. Het is een beetje zoals de kruiken die zo lang te water gaan tot ze breken. Wijdverbreide censuur en surveillance van activisten ondermijnen verder het vermogen van het Oromo-volk om hun eisen te uiten. De Ethiopische regering gebruikt militair geweld om het Oromo-verzet te onderdrukken, vooral op het platteland van Oromia. Berichten over buitengerechtelijke executies, gedwongen verdwijningen en gewelddadig optreden tegen vreedzame protesten zijn wijdverbreid. Militaire operaties gericht op Oromo-gemeenschappen hebben geleid tot de verplaatsing van duizenden mensen. Oromia, de grootste en meest grondstofrijke regio van Ethiopië, blijft economisch gemarginaliseerd. Ze staan erbij en kijken ernaar. Ondanks de enorme rijkdommen vloeien de voordelen voornamelijk naar de Ethiopische staat en buitenlandse bedrijven. Landroof, door de overheid gesteunde investeerders, heeft talloze Oromo-boeren verdreven. Het Ethiopische regime heeft lang misbruik gemaakt van verdeeldheid binnen de Oromo-nationalistische beweging. Het is een geval van verdeel en heers. Verschillen in ideologie en strategie hebben geleid tot fragmentatie, waardoor de effectiviteit van de beweging is verminderd. De Ethiopische staat oefent aanzienlijke controle uit over mediaberichten en het zwijgen opleggen van onafhankelijke Oromo-stemmen. Oromo-media staan voor censuur, sluitingen en gerichte aanvallen op journalisten. Internetblokkades en communicatiebeperkingen voorkomen de verspreiding van informatie over staatsgeweld. Door de staat gecontroleerde media schilderen de eisen van Oromo af als extremistische bedreigingen, wat desinformatiecampagnes voedt. Deze uitdagingen onderstrepen de diepgewortelde aard van de koloniale erfenis van Ethiopië over Oromia. Het overwinnen van deze uitdagingen vereist aanhoudend verzet, strategische eenheid en voortdurende internationale belangenbehartiging. De strijd voor de Oromo-vrijheid is nog steeds gaande en er moeten verschillende strategieën worden gevolgd om volledige soevereiniteit, economische onafhankelijkheid en culturele heropleving te bereiken. Een goed gecoördineerde en veelzijdige aanpak is noodzakelijk om de structuren van het Abessijnse kolonialisme te ontmantelen en de weg te effenen voor een zelfbeschikkende toekomst voor het Oromo-volk. Een van de meest dringende behoeften voor de Oromo-strijd is de consolidatie van politieke eenheid tussen nationalistische krachten. Het opbouwen van een verenigd front dat diverse benaderingen van zelfbeschikking omarmt, waaronder gewapend verzet, diplomatie en electorale participatie, is cruciaal. Economische onafhankelijkheid is essentieel om de ketenen van koloniale overheersing te verbreken. Oromia is begiftigd met enorme natuurlijke rijkdommen, maar de voordelen van deze rijkdommen zijn historisch gezien naar de Ethiopische staat en buitenlandse bedrijven gevloeid in plaats van naar het Oromo-volk. Het opzetten en versterken van Oromo-eigen financiële instellingen, coöperaties en industrieën zal ervoor zorgen dat de in Oromia gegenereerde rijkdom ten goede komt aan de bevolking. Het ontwikkelen van duurzame landbouwpraktijken, investeren in technologie en infrastructuur en het bevorderen van handelsnetwerken die prioriteit geven aan Oromo-bedrijven, zullen de zelfredzaamheid vergroten. Het behoud en de bevordering van de Oromo-cultuur en identiteit zijn fundamenteel voor het bereiken van echte soevereiniteit. Uitbreiding van Afaan Oromo-onderwijsprogramma's, van basisscholen tot universiteiten, zal ervoor zorgen dat toekomstige generaties worden opgeleid in hun moedertaal en geschiedenis. Het revitaliseren van Oromo-culturele praktijken, waaronder het Gada-systeem, Iresha-vieringen en inheemse mechanismen voor conflictoplossing, zal de sociale cohesie versterken
en de nationale identiteit versterken. Het versterken van grassroots-bewegingen, met name de Kiro-beweging, blijft essentieel voor het verzet tegen de onderdrukking door de Ethiopische staat. De Oromo-jongeren hebben hun vermogen getoond om miljoenen te mobiliseren en politieke verandering te bewerkstelligen. Het versterken van hun netwerken, het verstrekken van middelen en het ontwikkelen van strategieën voor aanhoudend burgerlijk ongehoorzaamheid zal de greep van de Ethiopische staat op Oromia verzwakken. Samenwerking met internationale instellingen, zoals de Verenigde Naties, de Afrikaanse Unie en mensenrechtenorganisaties, is noodzakelijk om wereldwijde aandacht te vragen voor de Oromo-strijd. Het documenteren en aan de kaak stellen van mensenrechtenschendingen door de Ethiopische staat zal de internationale druk voor verantwoording en hervorming vergroten. De Oromo-diaspora, verspreid over verschillende landen vanwege politieke vervolging en economische tegenspoed, is uitgegroeid tot een cruciale kracht in de strijd voor Oromo-vrijheid en gerechtigheid. Hoewel geografisch ver verwijderd van hun thuisland, blijft de diaspora diep betrokken bij de zaak door middel van belangenbehartiging, diplomatie, financiële bijdrage en het behoud van cultuur. Hun collectieve inspanningen versterken de stemmen van de onderdrukte en ondersteunen de veerkracht van het Oromo-volk. Een van de belangrijkste rollen van de Oromo-diaspora is het vergroten van het wereldwijde bewustzijn over de onderdrukking van het Oromo-volk. Door georganiseerde demonstraties, media-aandacht en lobbyactiviteiten vestigen ze internationale aandacht op kwesties zoals door de staat gesteund geweld en schendingen van de mensenrechten. Belangenorganisaties van de diaspora werken onvermoeibaar om beleidsmakers en internationale organisaties te informeren over het aanhoudende onrecht in Oromia. Deze inspanningen helpen invloedrijke regeringen en wereldwijde instellingen onder druk te zetten om het Ethiopische regime verantwoordelijk te houden. Bovendien engageert de diaspora zich actief in diplomatieke inspanningen om allianties te smeden met andere onderdrukte volkeren en internationale actoren die sympathie hebben voor hun zaak. Financiële bijdragen van de Oromo-diaspora spelen een cruciale rol bij het ondersteunen van de bewegingsvrijheid. Veel Oromo-expats sturen geld naar huis om hun families te ondersteunen, maar daarnaast financieren ze ook politieke organisaties en humanitaire initiatieven. Deze economische hulp stelt activisten ter plaatse in staat hun verzetsinspanningen voort te zetten. Naast directe financiële steun investeert de diaspora in gemeenschapsprojecten die de economische zelfredzaamheid in Oromia versterken. De Oromo-diaspora speelt ook een belangrijke rol bij het behouden en promoten van de Oromo-cultuur, taal en tradities. Cultureel voortbestaan is cruciaal voor de bredere strijd voor zelfbeschikking, omdat het een sterk gevoel van identiteit en eenheid onder het Oromo-volk bevordert. Door het organiseren van Irega-vieringen en taalonderwijsprogramma's zorgt de diaspora ervoor dat jongere generaties verbonden blijven met hun erfgoed. Oromo-mediaplatforms dienen als essentiële instrumenten om desinformatie tegen te gaan en een stem te geven aan de Oromo-strijd. Oromo-intellectuelen in de diaspora spelen een cruciale rol bij het vormgeven van de ideologische en strategische richting van de Oromo-strijd voor vrijheid. Bevrijd van de beperkingen die worden opgelegd door onderdrukkende regimes, hebben ze de vrijheid om ideeën te formuleren en bij te dragen aan het politieke discours zonder angst voor repressie. Hun onderzoek en wetenschappelijk werk bieden waardevolle inzichten in historisch onrecht en wegen naar zelfbeschikking. Via academische publicaties en conferenties bieden ze goed onderbouwde voorstellen over overgangsjustitie en democratisch bestuur. Naast belangenbehartiging en financiële steun neemt de Oromo-diaspora actief deel aan het verbeelden en plannen van een soeverein Oromia. Intellectuelen en activisten binnen de diaspora dragen bij aan het politieke discours en de strategische planning die gericht zijn op het bereiken van langetermijn oplossingen voor het Oromo-volk. Kortom, de Oromo-diaspora is een onmisbare kracht in de strijd voor vrijheid en soevereiniteit. Hun belangenbehartiging vestigt internationale aandacht op het lot van het Oromo-volk. Hun economische bijdragen ondersteunen de verzetsinspanningen en hun initiatieven voor het behoud van cultuur versterken de nationale identiteit. Door hun collectieve invloed over de grenzen heen te benutten,
blijft de Oromo-diaspora een vitale rol spelen in het streven naar rechtvaardigheid en blijvende vrijheid voor de Oromo-natie. De aanhoudende strijd van het Oromo-volk getuigt van hun veerkracht tegenover kolonialisme en systematische onderdrukking. Het Abessijnse koloniale bewind heeft lang geprobeerd de Oromo-identiteit te onderdrukken, hun hulpbronnen uit te buiten en hun zelfbeschikking te ontzeggen. Door aanhoudend verzet, van de vroege opstanden tegen Menelik Tiraide tot de hedendaagse Kero-beweging, hebben de Oromo echter voortdurend gestreden om hun rechten terug te vorderen en hun politieke autonomie te doen gelden. Ondanks brute repressie, politieke marginalisatie en economische uitbuiting hebben de Oromo aanzienlijke vooruitgang geboekt. De heropleving van Afaan Oromo als erkende taal en de toegenomen zichtbaarheid van Oromo-politieke bewegingen zijn mijlpalen in deze lange strijd. De Kero-beweging heeft de kracht van georganiseerd verzet aangetoond en politieke veranderingen afgedwongen op het hoogste niveau van de Ethiopische regering. Denk aan de impact die actiegroepen zoals Milieudefensie hier hebben. Deze verworvenheden blijven echter fragiel, aangezien de Ethiopische staat nog steeds militaire macht en systematische repressie gebruikt om de controle over Oromia te behouden. De weg naar echte Oromo-bevrijding vereist aanhoudende inspanningen op meerdere fronten. Politieke eenheid tussen Oromo-nationalistische groepen is essentieel voor het opbouwen van een sterke en gecoördineerde beweging, net zoals samenwerking belangrijk is binnen de Nederlandse politiek. De rol van de Oromo-diaspora blijft cruciaal bij het versterken van de strijd op het internationale toneel. Door middel van belangenbehartiging en financiële bijdrage blijft de diaspora wereldwijd de aandacht vestigen op het lot van het Oromo-volk. Uiteindelijk gaat de Oromo-strijd over het terugwinnen van waardigheid, rechtvaardigheid en zelfbeschikking. Hoewel er nog steeds uitdagingen zijn, zorgt de onwrikbare geest van het Oromo-volk ervoor dat hun reis naar vrijheid doorgaat. Bedankt voor het kijken allemaal. Als je deze video nuttig vond, geef hem dan een dikke duim omhoog. En vergeet je niet te abonneren voor meer inzichtelijke content over de Oromo-strijd, geschiedenis en cultuur.